Nou, we zijn onderwijs naar de Sacré-Cœur en dan mag je hier in Parijs altijd de metro nemen. Just die music op de rug en het is een beetje symbolisch. Misschien is dit wel de rugzak die ik al die jaren droegen heb. Het is echt van 24 kilo. We nemen even op dit kleurrijke terras even een kopje cappuccino. En we zullen aan zijn naar de Sacré-Cœur en we zullen wel optreden, we zullen spelen. En daarna zal ik proberen om te tekenen. De cappuccino die wie nogal duur, dat wie 8 euro voor 2 en dat wie ik nog... maar we're gonna play for some Dutch people from Switzerland. Dat plezier dan, en je spoelde het na, met wat bloemetjes voor je het versieren. Ik ga dus met 45 kilo de trap op. Of is het 35? Nou, dan zullen we even hoe wij... Ik kan het niet. Het is wat. Had je beroemd worden willen. En wat je verzin je wil je als artiest. En medes. Nou die nog hè. Paris. Very nice. Het Sacré-Cœur. Place du Tertre. Place du Tertre is een plek voor kunstenaars die hier hun kunst aanbieden. Wij zijn er ook. We zien hier nog steeds van een plakje om te spelen, maar er rent hier overal ook politie en op mij dus eigenlijk net zomaar. Zoals wij dat doen. Maar ja, wie niet waagt, wie niet wint. Nou, wij tochten, nou dit is een hartstikke mooie plek. Maar helaas pindakaas. Er gelijk zo'n dikke Fransoos die hier woont, die gaat lopen zaniken. We are working here and it's not allowed to play. Hier van 11 tot 3. We are working from 11 to 3 o'clock. The 3 o'clock? Het is 3 o'clock west. Français. Wie gaat goed bij de Sacré-Cœur spelen? Ja, spieter genoeg. Wink 4 om er een filmpje van te maken. Ik moet wel zeggen, als streetmuzikant is het nou net altijd even makkelijk. En het is weer het werkje. Poeh, we zijn bij Café Esmeralda onder de Notre Dame. Van de morgen heb ik weer even iets inschenken. Maar ja, dat zit erbij. En Sarah die heeft nou even een liedje inschenken. Dat zit er ook bij. Maar het is nou wachtje op Mr. Jones. Ik ben hier in Esmeralda en naast me zit Mr. Jones. En Mr. Jones is een van de meesten die Jim voor het laatst zien had toen hij in Parijs was. Ze hebben elkaar getroffen op Père Lachaise. Bij het graf van Jim Morrison werd Jim spelen en werd ik juist wat as uitstrooid van Jim. En daar had ze een heel mooi gesprek gehad en Mr. Jones had Jim toen filmen. En ja, het is natuurlijk fantastisch dat wij elkaar treffen, want hij komt uit Buenos Aires, Argentinië. We zijn in Safiac Le Gedrier. En ik ben op bezoek bij Truus van Dalsem. Harry is er ook. En Harry en Truus die gaan natuurlijk hier in Drachten wennen. Maar Harry die vertelt echt een heel mooi verhaal. Wanneer de soep op is, dan zei Harry, dat ze hier in Frankrijk, dat ze hier wat rede wien erin, dat ontvet de pannen. Dan drinken ze dat op, dan kan het orengerecht erin. Dat heet chabron. Chabron. En, maar daarna, ja, komt Sarah aan, had Harry ook even verteld. Daarna gaat het bord op een kop en dan komt het... Dan heb je nog een klein dessert. Dan komt het dessert in. Dus dat is wel een mooi verhaal. Ik zeg, en dan is er nog santé. één detail. Santé. Een detail van Sarah. Dan krap je hem bij de pol. Krap hem bij de pol. Krap hem bij de pol. Krap de pol. Santé.